Ja? Het irritante is dat er moest iets worden geüpdate, vandaar. Joh, maak jullie geen zorgen, dit knippen we er allemaal uit dadelijk voor de video op het YouTube-kanaal. Dus. Maar we zijn in ieder geval, net op tijd zijn we in ieder geval wel weer, zijn we in ieder geval in beeld, met het beeld. Klopt, Oké. ja. Okay. Voor het oponthoud, ja, dat kan natuurlijk gebeuren, maar het is wel vervelend. Heel even, mag ik heel even grijpen naar onze vorige trades op de Aussie dollar? Degene die voorgaande live trading sessie hebben gedaan, gevolgd ook, hebben wij een Aussie USD gekocht. Long zijn we gegaan op 0,7122. En toen hebben we een deelwinst genomen met €350 winst. En de tweede positie hebben wij door laten lopen en die hebben we break-even een stop gezet. Dus als we worden uitgenokt, dan gaan we met break-even eruit. En ik zag ook dat we een aanzienlijke winst hebben. Dus dat is mooi. Iets van 200 basispunten en 200 Mooi. pips. Dus dat is mooi. En deze laten we, wat mij betreft, gewoon lopen. Vet Tuurlijk. of geen vet? Ja, overigens nog even een disclaimer voor jongens, voor deze webinar. Want nogmaals, dit is een wat bijzondere webinar. Don't try this at home. Wij gaan natuurlijk op een demo-account gaan wat trades plaatsen. Maar het wordt waarschijnlijk zeer volatiel. Wij verwachten dat de dollar de eerste, zeg maar zeer in het begin, misschien wat zal winnen. Dat is gezegd als de rente omhoog gaat. Wat we wel verwachten. Wij denken dat daarna de dollar juist het terrein gaat verliezen. Tegen de verschillende andere valuta. We kijken dan bijvoorbeeld naar de majors. Wij gaan ons een beetje concentreren op de euro-dollar, toch, Robert? Dat Dat denk is ik wel. goed. Ja, dat is goed. In ieder geval de euro of de Aussie USD, die zullen we aan het eind van de rit of tijdens de rit nog even gaan kijken. Maar omdat de Ja. Fed rente waarschijnlijk verhoging dus het meeste impact zal hebben op euro-dollar, zullen we daar ook eerst aandacht aan schenken hoe dat ook wat voor effect dat heeft. En onze ervaring of mijn stelregel is: voor een bepaalde besluit probeer niet te gokken of het omhoog of naar beneden gaat. Ik zit liever glad, dat je rustig kunt afwachten wat de markt gaat doen. Ik heb heel even een korte, dus aan de onderkant 1,0920. Dat is voor vandaag een ondergrens geweest. En de bovenkant wordt nu getest rond 1,0954. Er was nu een overshoot omhoog. En als ik me niet vergis, is dat 1,1060 gisteren de high geweest. Ja, 1,1060. En voor mij, zelfs ja, nog iets verder, toch? Niet, of gisteren was dat. Ja, gisteren klopt, heb je gelijk. Ja. precies. Voor mij heb jij gisteren ook een paar levels genoteerd aan de hoogste koers. Wij 1,1060. hebben inderdaad 1,1045, ja, 1,1050 als eerste weerstand en dan 1,11. En aan de onderkant hadden we 1,49, dat is een beetje waar die nu ook op is. En daaronder 1,08 rond. Dus, Ja, dus iets breder perspectief. Klopt. Ik heb nou ingetekend. Dit is eigenlijk de range van vandaag. Let goed op voor dit moment op de 1,0920, wat ik zei. Als je daarheen knakt, naar beneden toe, ja. dan kun je een verder acceleratie naar beneden kunnen krijgen. Maar zoals gezegd, wacht even Wacht het besluit even af. Over twee even de minuten. persconferentie af. Ja. Precies. En dan Oh, je hebt een gedurende de persconferentie. toelichting. Ja? Ja, nee, dan gedurende een toelicht. Als ik dan de statement aan het lezen ben, dan neem jij het even over, toch? En Ja. dan maken we, ja, dan kunnen we dus een aantal trades plaatsen, waarschijnlijk in dat half uur. En dan komt Jelle met haar persconferentie om 9:30. Daar heb ik ook nog een linkje voor, want dat wordt live uitgezonden. Overigens zijn jullie van harte uitgenodigd natuurlijk om mee te denken. Ja, Tokkers, dat is helemaal niet zo'n slecht idee om te zeggen ik plaats de stoporders op support en resistance. Wij hebben dat hier nu niet gedaan omdat we ook verwachten dat het een hele volatiele aangelegenheid zou worden. En dat hij er wel eens doorheen zou kunnen schieten.
Maar dat is zeker een mogelijkheid. Overigens, Klopt. als jullie dus zelf zeggen van nou, wij zouden het zus en zo doen, of kun je ook eens kijken naar dit valutapaar, zullen we daarop instappen? Jullie zijn nogmaals van harte uitgenodigd. We zullen later in de sessie ook de microfoon doorgeven als het ietsje rustiger wordt. ja, het is veel leuker als jullie ook gewoon actief meedoen. Dus bij deze, ik had de link naar vorig Boom, jaar weer hij doorgestuurd. gaat al, knak. Daar gaat hij, Ja, daar gaat hij hij. test nou die loos, boom. Oké, daar gaat hij. De Nu rest is is de denk vraag, ik. moet je nou gelijk meegaan? Ja, ik ben daar geen fan Bet van, versus normaal trades. gesproken. Kijk, Oké. ik denk wel dat hij een flink stuk naar beneden kan. Maar Okay. ik ben nooit zo'n fan zelf, nooit zo'n fan van om direct mee te traden, omdat er waarschijnlijk een flinke. Het wordt heel volatiel, het gaat vaak heel erg heen en weer. Hij gaat keihard naar beneden nu. Maar de vraag is hoe lang gaat het duren? Denken jullie dat hij 1,08 gaat halen? 1,08 rond? Ja, het zou best kunnen. Ik vraag me wel af of hij voorbij de 1,08 rond gaat. Dat zou ik graag nog willen zien. Nou, en als je ook short zit, dan kun je ook van tevoren even een buy limit inleggen vanuit de short. Dus dat je in ieder geval Dat van is misschien tevoren een in een interessante. niveautje. Nou, ik Dat, die, zou dat niet zou in ik een zeggen. vallende beweging vanuit long. Nee. Maar op de terugweg, als Ik er een zou wel, terugweg komt. ja, op de terugweg. Gaan we kijken hoe hoe dat verder gaat verlopen, inderdaad. Winst Ingepakt. gepakt. Kijk, Rick. Ik zie dat Rick al. Van harte gefeliciteerd, Rick. Rick heeft al gecashed, jongens. Allemaal even applaus voor Rick. Ja, Goed hartstikke gedaan. mooi. Dan mag Rick, 2 januari, mag hij dan in ieder geval een rondje geven in de middag. Op het seminar van 2 januari. Precies. Oké, we zitten nu. Ik pak ook even de. We zitten nu op de chart. We zitten op de 1. 1,8, op 1,98, zie ik dat goed? 1,98 zie ik staan. Klopt dat? Of zijn we alweer terug? Ja, ik zal even Oké. die voor mij is. Even kijken hoor. Okay. Ah, is een goeie van Rick. Ja, hartstikke Maar mooi. ik voorspel dat we nu eerder weer omhoog zullen gaan. Het is een beetje. Ik zie bij jouw grafiek niet heel veel beweging, Jan-Robert. Nee, precies. Kun jij misschien even overnemen? Want ik moest even die demo pakken. Ja, ik Dus vandaar. hoop dat. Moet ik die van jou En pak wegklikken? je. Ja, pak je hem even. Ja, pak hem even over. Oké, wacht even. Dat doe ik. Oké, dan ga ik deze Share even screen. eindigen. Ja. Hey, wacht even, Hans. Zo, ik heb even mijn ding uitgezet. Nee, dat is niet de goede. Kijk, Andy zegt ik heb USD Canadian gedaan. Die gaat ook goed. Hartstikke mooi. Ik ga ondertussen het scherm openzetten. Ja, ik moet eigenlijk ook de statement nog lezen. Misschien kan een van Oké. jullie dat. Jullie hebben de link gekregen van mij. Zal ik hem nog even sturen, de link? Dat jullie even kijken wat de Fed nou precies zegt. Omdat ik dus het scherm moet delen. Is een beetje chaotisch, zoals we al hadden voorspeld. Ja, want Dus ben jij nu het ook wil. een scherm aan het Is het. delen? Ja, het wil nog niet echt mijn scherm. Het wil nog niet echt delen. Oké, ja. Ik doe het even opnieuw. Is goed. Oké. Hij is gewoon een beetje langzaam, lijkt het wel. Moment. Oké, nou kan ik iets delen. Daar gaat die screen area. Ah, oké. Daar gaat hij. En dat doe ik zo. Kunnen jullie dit zien? Ja, nu zie ik dat. Ja. Oké. Mooi. Nou, hij staat nu op een uur, dat is natuurlijk belachelijk. Dus ik zal Ja, nu eventjes zien we wat. Ja. ik zal hem snel verplaatsen. We zitten nu op 1,088, zie ik. Of 1,09, sorry.
Volgens mij is de beweging er alweer uit. Ik zeg dat we. Het is tenslotte een demo-account. Ik zeg dat we in moeten stappen, Jan Robert. Kopen de Oké, euro-dollar. en jij zegt, we gaan gewoon long, eentje. We gaan gewoon eentje long. We 0,3, gewoon 0,3 lot, wat we ook eerst deden. Moeten er eigenlijk nog eentje doen, want dan kunnen we ook nog gefaseerd eruit. Ik ga even snel een stoploss inzetten. De Oké. stoploss die gaan we neerzetten. Ik heb ingestapt op, wat is het, 1,019. We hoeven hier niet zo heel veel ruimte in te nemen. Hoe ver is die gekomen naar beneden? Nee, 1,90, zie ik dat goed? Dus 3. 80 Ga neer. long, oké. Ik moet even, het gaat al een beetje snel. Volgens mij heb ik het redelijk Zo. goed gezet. En er nog eentje bij. Oké. Om Trading. die gaan we op Goed. dezelfde stoploss zetten, zou ik zeggen. Deze had al een stoploss. Ik zou gewoon ver onder de 1,088 zo een stop leggen. Misschien ietsjes hoger Dat hij wat of meer ruimte lager. krijgt. Onder de 108 rond, zei je dat nou? Dus 107,90 of zo? Zoiets? Ja, zo heel ver hoor. Nee, de loop van net 1,0885 staat daar, hè? Ja. Nou, pak gewoon 0,1,0875 zo. In ieder geval onder de loop van nu. Ja, dat heb ik Maar je ook met wilt die dat hij andere. niet eronder zakt. Nou, had ik met die andere ook gedaan. Dus we allebei nu een low die onder de low ligt van waar die initieel naartoe is gegaan. Oké. Ja, kijk, het is natuurlijk de vraag of het gaat lukken. Of dat hij nu juist verder diezelfde kant op gaat. Heeft iemand al Nee, ik heb iets in in ieder de geval een statement ja, gelezen? ik heb een uitvoering. Ik heb een uitvoering op 109 12 6. Ik heb op onze eigen account 0,1,09126. Ik zal het even in de chat te zetten. Long at 1,09126. Ziet niet goed uit voor ons, ik zie het. Ja, hij is nog aan het zakken. Maar de vraag is Ja, of maar goed. gaat hij daar doorheen? We gaan het afwachten. En weet je wat is, Jelle? Het zijn bewegende koersen, hè? Het zijn wisselkoersen. Ja, dat klopt, ja. Zijn wisselkoersen, ja. Het zijn wisselkoersen. Ze wisselen af. Wie van jullie zit er nog meer in? Ik zie mensen die. Ik zag net iemand die zei: dus ik zit in de DAX. Gewoon met kleine posities en. Ja, het doet heel klein ook, hè? En zeker met deze volatiele markt, het doet het gewoon heel klein. Ja, je moet eigenlijk. Kijk, deze markt is heel volatiel, dus het is. Natuurlijk meer interessant om met grote positie in te gaan, want we weten natuurlijk eigenlijk geen van allen welke kant op gaat. Daarvoor was dit nieuws te veel verwacht en te reikhalzend naar uitgekeken. Dat is het vaak interessante, vind ik zelf, en daar behandel ik nog wel eens op om te handelen op nieuwsberichten echt over economische cijfers. Dan is de richting vaak vrij duidelijk. Ja, het is gewoon een En dan major impact natuurlijk. ja. Ja, en dan nog ben ik zelf meer fan van het tweede, de andere kant. Dat als ze de grote beweging al gehad hebben en dan het velen van de breakout, zo gezegd. Het is voor Ja, oké. Okay. gokkers. Ja, Tobias, Nou, dat dit is klopt. al. Maar dat is natuurlijk ook wel leuk om eens een keertje te doen. Is voor gokkers. Ik kijk ondertussen zelf ook Ja. even naar dat Nee. statement. Want ik wil eigenlijk de. Ja, ik wil ook weer niet dat jullie dan last hebben van dat jullie het grafiek niet meer kunnen zien. Maar ik wil eigenlijk eventjes de dotplot zien. En wat zijn de dots on the horizon? Is er wat Ja, gezegd? dat zit bij de economische projecties, zit er ook de dotplot. Omdat deze keer, dus niet elke keer als de Fed komt met een nieuwe statement, zit er ook economische projecties bij. Maar deze keer wel. Dat betekent dat ze dus uitspraak doen over de inflatieontwikkeling, de economische groeivoorspelling van de Fed. En ook hun, en dat is het belangrijker, de rentevoorspelling van de individuele leden van de Fed. Dus dat heet de dotplot. Dus dan zie je
Dus hier eigenlijk een chart zou je kunnen zeggen met bolletjes. En dan kun je, ik kan het misschien wel laten zien, want ik ben Ja. mijn scherm met jullie aan het delen. Ja, dat is Inmiddels interessant. is, kijk, is hij er? Dat is een PDF. Ik zal hem eventjes bij jullie inzetten. Kijk, kunnen jullie dit zien? Dat kunnen jullie zien, denk ik. Ja, we zien de bolletjes, hè? Dus moet je daar ook een link voor de groep misschien? Ja, dat is deze. Moet ik hem heel even weghalen en dan komt de link eraan. Deze link is een link dus naar de PDF van de Fed. Dit zijn rentevoorspellingen van de leden van het FOMC zelf. Wat zij verwachten dat de rente zal zijn over een bepaalde periode. En dus hier kun je zien dat in 2015. Dat ze dus vrijwel allemaal wilden, zagen ze de rente een stapje maken. Twee decenter, zoals dat dan heet. En voor 2016, ik weet niet of jullie mijn muisje ook kunnen zien. Maar ik maak een rondje nu om de 2016 dots. En daar kun je dus dan zien dat de verwachtingen zijn. Ik zie dat iemand zegt ja. Van de meeste dat de rente zal uitkomen boven de 1%. Dus dat ze nog drie stapjes extra zien, de meerderheid van de leden. Nou, dat is interessant. In september was dat ook al zo. Was ook een verwachting dat ze nog drie stappen na de eerste verhoging zouden doen. Dus daarin zijn ze niet veranderd. Nou, dat is natuurlijk interessant. Nou, dan heb je de statement zelf. Ik zal ondertussen eerst even dit van jullie laten zien. En de statement zelf. Kun je ook nog even snel naar kijken als jullie het leuk vinden. Ondertussen loopt de trade door. Zitten we nog in de trade? Even kijken. We zitten er nog in. Nou ja, ik moet wel zeggen, toch wel aardige P&L swings van plus en min 100 trouwens. Oké. Kijk, ik pak Dat is even mooi, ja, een absoluut. statement erbij nu. Dit is een Ja. statement. For immediate release. Even kijken. Ik ga even naar het einde, want het is altijd interessant waarom ze nou omhoog zijn gegaan. In light of current. Kijk, dit is leuk, hè? De renteverhoging, dit is een feit. En je ziet nu ook gewoon dat de dollar niet meer verder aantrekt. Niet significant. Het blijft een beetje hangen. En sterker nog, probeert wat omhoog te gaan. En nu zie je dus, ik verwacht nu dat wij richting 1,0965, dat die high daar wordt aangetikt. En ik denk dat ik de eerste pluk die we net hebben gekocht, dat we die gewoon even gaan closen voor de helft. Dus één pluk leg ik in op als take profit. En dan moet ik even kijken of het lukt hoor, want het is een fast market, heet dat. Ja, klopt. 1,905 109. Nou, weet je wat? In deze spike omhoog zeg ik gewoon bedankt en tot ziens. Dus op dit niveau pakken we $90 en de rest laten we gewoon lopen. Want die ene positie die ik net heb ingenomen is 100 euro nu, of $100 winst. En ik zet nu de stop los op break-even. Dus dat je daar nooit meer uit kunt gaan met Oh, hey, ja, verlies. ik zie dat we. Zal ik ook even eentje afsluiten dan? Ja. Nou, dan pakken wie pakken we daar de winst op? Sluit. Dat is Oh, ook. je hebt 5 euro winst. Nou, pak die 5 euro, Nee, Jelle. ja, maar het was ook maar een hele kleine positie, toch? Ja, oké, dat is waar. Is hij nou eigenlijk wel Dat gesloten? zijn wel Ik, twee puntjes. het ging te snel. Wacht even, volgens mij is hij weer helemaal niet gesloten. Sluitpositie. Kijk, gewoon Oké. sluiten. En ik zal één ding vertellen, dat nu heb je dus vanuit de long, maar technisch gezien, je zit nu momentum omhoog. Kijk, het spijkt omhoog. Het spijkt omhoog. Het spijkt omhoog. En dat je dus in de opgaande lijn, dat je niet moet gaan pielen, gewoon bestens eruit.
En we hebben ook altijd een stelregel, sell if you can, not when you have to. Wat wil ik daarmee zeggen? Dus als je in een momentum zit in een goede trade, nou dan kun je achteroverleunen, leg gewoon een hoog offer in, of desnoods gewoon best eens rijdt. En als je een scheef positie hebt, hè, dus dat je scheef zit, ja, ik bedoel niet in een stoel dat je erin hangt, maar dat je gewoon een verliesgeven positie hebt, dat je die van tevoren afkapt. Want het mag nooit zijn dat je verliezen uit de klauwen laat lopen. Nee, dus dat even ja, ter info. Je kunt beter, als je dan iets moet vergeten, kun je beter een take profit vergeten dan een stop loss. Je moet in ieder geval altijd zorgen dat je verliezen, die moet je in de hand houden. Het is natuurlijk heel jammer als je een winst niet kunt realiseren. Dat is zeker waar. Maar ik hoor vaker van mensen dat ze hun verliezen te lang laten doorlopen. En dat is echt zonde. Ja, dat is gewoon killing. Jelle, is er misschien een optie om iemand een microfoon aan te reiken? Of is dat te lastig? We kunnen het proberen, maar het is al zoveel misgaan deze keer. En anders wil niemand daar naar de volgende webinar komen. Vind je het toch wel leuk? Even kijken hoor. Want ja, ik heb gewaarschuwd hè, dat het wat chaotisch zou worden deze keer. Jullie kunnen van ons volgende keer weer verwachten een hele normale... goede live training webinar waar we verschillende technische indicatoren en strategieën gaan pakken en op basis daarvan zullen handelen. Maar ja, deze keer is het dus wat chaotischer. Voelt iemand zich geroepen om de microfoon te nemen en te zeggen wat hij misschien zelf heeft gedaan voor trade? Ik denk misschien bijvoorbeeld aan Rick. Rick heeft immers een... Rick noem je het dan weer Thomas. Rick die... Rick die schuift even naar voren. Die dwingt hem in positie. Ja, ik zei net als Thomas, kijk, Rick heeft winst gemaakt. Dus ik zou ook zeggen, maar ja. Okay. Ja, tussendoor, ja, Marius, dat klopt. Jelle komt om 8:30. En die gaat denk ik wel meer inzicht geven over, even tussendoor zeg ik dit, waarom de Fed heeft besloten wat ze hebben besloten. Echte forward guidance gaan we niet krijgen. Ze gaan niet echt zeggen van nou... dan en dan gaat de rente weer omhoog, dat gaat ze zeker niet zeggen. Maar ze zal, ik denk dat ze eerder zal proberen om de verwachtingen een beetje te temperen. Uh-huh. Nou, maar dan kan de markt ook nog weer verder bewegen. Rick zit er anders op, dat vind ik eigenlijk extra goede reden dan voor Rick om even aan het woord te zijn. Maar ik zal, gaan we natuurlijk niet tegen zijn zin doen. Even kijken hoor, wat ik nog wil opmerken. Ik zei dus net dat je de bovenkant van de range hebt aangetikt, hè? Gezien. 1097, ja. Iets eronder. Nou, dit is dan de strepen die zijn gezet voor vandaag. In deze fase, als ik geen positie zou hebben, zou ik niks doen. Goed, we hebben nu een positie. Ja. Kijk, we hebben nu een positie en dan gaan we gewoon closen. Maar als je geen positie hebt... Zorg in ieder geval voor dat je in deze trading range even pas op plaats neemt. Kijken waar de markt gaat uitbreken. Want het punt is, als je nu gaat kopen, je hebt 60 tikken, heb je een risk naar beneden toe. Mm-hmm. En als je short gaat, idem dito, dan heb je ook een gigantisch van 30, 40 pips heb je dan risk. Dus een beetje niemandsdal moet je gewoon niet willen handelen. Dus, nee. Hey, ja, en Anderleu? Ja, Anderleu zegt ik heb geen positie meer. Oké, mooi. En Christophe zit aan de cave, dus dat is ook heel mooi. Ja, wij zitten daar is iemand een half lotje. Ja, maakt niet uit. Zet we break even. Ik zet hem op break even. Dat is waar, dat heb ik nog helemaal vergeten. Kijk, zie. En zo zie je dus, maak ik wel een foutje. Want ik ga deze ook even Rick zegt schrijven. Stop los. Ik die zit op stop los. 16 had ik hem gekocht. Dus 09. Okay. Nou, vooruit 15 heb ik. Okay. En kijk of iemand de mic ter hand wil nemen. Nou, we hebben gewoon geld verdiend. Ik gewoon geld verdiend aan de Federal Reserve. Ja. Ja. En we zitten nog in met die positie. Zijn er ook nog mensen die geen geld verdiend hebben? Dus. Ja, die zijn natuurlijk heel stil. Die willen de microfoon niet. Zitten er nog mensen in, behalve mij? Misschien Leon zie ik ook. Leonne. Ik schuif hem even, want anders even kan ik kijken. Misschien dat Erik Winters. Ja. Nee, Erik Winters die is wel vrij technisch, heb ik het idee. Misschien dat ik hem
een microfoontje kan proberen in een schoenen te schrijven, als je dat wilt. Ik zal even kijken. Wie vroeg je? Wie? Ja, Erik Winters. Ah ja, oké. Ik zal is een vraag op. Of wel, toch? Ja, dat weet ik niet. Want we kunnen natuurlijk niet zien of iemand achter het scherm zit of niet. Dat klopt. Oh okay. Ja, daar zie ik Erik. Hij zegt hij heeft niet zoveel te zeggen hierover. Oké, okay, kijk, kijk. Hartstikke mooi. Maar Rick wil volgens Thomas heel graag uitleg geven over de stoplicht. Oké. Ondertussen, wacht even, voordat we. Want, vinden jullie het leuk om nog naar een ander paard te kijken? Of hebben jullie zelf nog een positie ergens openstaan? Dat we daar nog eens eventjes wat dieper naar kunnen kijken voordat Jelle begint? Want Jelle is over 10 minuten. En ze hebben nog heel eventjes tijd. Even te kijken. Ja, want we zitten nu nog in een. Ik zit zelf nu nog dus met deze positie erin. En misschien kunnen we in de loop van Jellen kunnen we ook kijken naar het velen van een breakout. Oké. Okay. Oswald heeft over de euro JPI, dat vind ik ook wel interessant. Die zit dan weer niet in de majors. Moet ik even kijken of die zo snel. Euro pond. Even kijken. Ja, euro yen. Het is een grappig, want ik zie in deze valutaparen niet de dollar. Dus nu ga je eigenlijk kijken, de euro, hoe presteert de euro ten opzichte van andere valuta? Dat doe ik nog verkeerd, want dan haalt het over de euro JPI. Huh? Ja, oké. Okay. Wat je dus, even kijken, wat zien we hier? De euro heeft hier aan terrein gewonnen de afgelopen paar minuten. Tegenover de yen. Oké. Okay. Dat is op zich ook wel begrijpelijk, omdat ja, de cat's out of the bag nou. Hè? Dus dat betekent dat het, ik denk dat er weinig vlucht naar vaardigheid is op dit moment. Wat de euro dan weer goed doet. Of althans wat de yen minder aantrekkelijk maakt op het moment. Maar ik zou er geen vergif op in willen nemen of dat nou ook zo blijft. Want het is een... Het is een flinke onzekerheid. Even kijken, ik zie, even, om even uit te zoomen. Ja? Pakken we de uurgrafiek. Nou, je ziet vooral dat die enorme spike heeft gemaakt. Ja. Het is wel interessant om te zien dat we zitten dus aan de bovenkant van de range waar die in zat. Hè? Als je kijkt, kun je mijn muis zien hier? Het handje van mijn ja, muis. Klopt. Het is een overshoot. Ja. Ik, voor mij, ik ga de euro dollar closen en ik ga nu faden. Ik ga nu short. Oké. Okay. Willen we even wisselen dat jij jouw scherm laat zien? Dat is misschien ook wel, leuk. Ja. Is goed. Jongens, we gaan even wisselen. We gaan even terug naar Jan Roberts scherm. Hebben jullie... Ik probeer het even. Ik durf toch even... Ik denk dat ik gewoon mijn positie gewoon... Gewoon heel bold gewoon open laten staan, mijn euro-dollar halve lot. Ja. Ik heb de stoploss immers ingesteld, dus ik waag het erop. Oké, okay. Nogmaals, don't try this at home. Nee, klopt, don't try this at home, klopt. En misschien dat we even een uitleg kunnen geven aan over de stoploss. Dat wil zeggen dat als je een order hebt ingelegd, dat je eigenlijk twee... ordertjes moet plaatsen. Enerzijds een stoploss, hè, dat je dus met verlies eruit gaat. Dat is je eerste gedachte van, ja, wanneer ga je uit de markt? Eén, met verlies, hè, dan weet je wat de schade is, dat je die gewoon beperkt. En twee, take profit, op welk niveau ga je winst nemen? Ja. Ja, en ik zie overigens dat ik een scherm moet... tonen, althans, ik doe het niet helemaal goed. Ik stuur ondertussen jullie vast het linkje voor de uitzending van Jellen, terwijl Jan Robert even bezig is. Oké. Okay. Via deze link kun je dadelijk kijken naar de persconferentie van Jellen. Niet allemaal tegelijk, want dan kan er verder niet aan. Ja, de vorige keer, tot nu toe in ieder geval steeds, laat ze ook zien hoeveel mensen er tegelijkertijd online zijn. Ik weet niet of ze dat nu ook doen. Oh, bij Bloomberg heeft het ook blijkbaar aanstaan. Oké. Okay. Ja, hij is nog niet begonnen, de persconferentie. Maar ik zal hem vast ook even kijken. Er zitten. Oké, okay, ja, er zitten dus nu al 7.500 mensen
Die zijn nu aan het kijken naar niks, want het is nog niet bezig. Ondertussen is Jan-Robert bezig. Ja, ik had een vraag, Jelle. Was er iemand die een pand heeft gedaan van de euro-dollar? Ik viel heel erg. Was er iemand die een? Ja, die een stand van de euro-dollar heeft gepost. Die kon dus een gratis ticket winnen voor ons seminar, hè? Nee. Niemand heeft het gedaan. Het was eigenlijk een beetje apart, maar het was natuurlijk ook wel moeilijk te raden geweest. Maar ja, we hadden die mogelijkheid wel. Overigens is het misschien wel een goed moment om eventjes aan te geven dat we hebben dus het seminar op 2 januari. En Jan-Robert en ik hebben afgesproken dat we tot een uur na dit webinar kun je nog meedoen voor 125 euro. En daarna wordt het 147 euro. Dus je kunt nog een Klopt. klein voordeeltje doen. En met z'n tweeën, als je komt met z'n tweeën, dan is het 200 euro. Toch? Daar hadden we dat niet afgesproken? Het eerste uur, zeg maar dan nog, hè? Oh, wacht, dus die link doet het Ja, dan niet ja, uit. te meer wij dan ook de capaciteit dan weten. Misschien is het toch wel leuk als kerstgedachte, Jelle. Dan Nou, spreek ik hey. even voor mijn beurt. Het gaat geld kosten, ik voel hem. Is het misschien Ja. een idee? Is het misschien een Ik idee wil het je wel opgeven. om de slotstand van 24, van 24, even kijken, 24 december, dat is volgens mij December. Christmas Eve. Ja. Oh ja, oké. Okay. Ja, Ja. Christmas Eve. Dat stand voor nemen en dan mogen degenen die hier dus aan meedoen bij dit webinar, dat ze even een stand geven van de euro dollar. En degene die het Ja. dichtstbij is, want het hoeft niet exact te zijn, dat je Ja. dat dan een gratis ticket krijgt voor die middag. Nou, dan wil ik het eigenlijk anders doen, want anders gaat iedereen daarop zitten wachten. Dus we doen het zo, voor diegenen die zich hebben opgegeven voor het seminar, en die kunnen Ja. daarbij voor ons ook een euro-dollarstand opgeven op 24 december. En als je goed zit, dan krijg je je geld terug. Dan mag je Dan gratis krijg je geld komen. terug. Ja, Dat is een dus. goeie. Maar ik zeg dus even, want ik heb dat linkje gepost in de chat. Dat gaat naar een pagina van. Daar kun je je opgeven voor het seminar. Dus tot 1 uur na het webinar is 150 euro en met z'n tweeën 200 euro. En als je dan daarbij ook eventjes een stand opgeeft voor de euro-dollar op 24 december en je hebt het goed, je zit er het dichtst bij, dan krijg je je geld terug. Het is eigenlijk crazy dat we dit doen natuurlijk, maar. Het was jouw idee. Het Ja, was, dit goed. was Jan-Robert's idee. Een spontaan handbaasactie is dit. Misschien wat van Henk is misschien wel leuker trouwens. Die zegt, ik mag het op 31 december doorgeven. Is dat misschien leuker voor allemaal om te doen? Dat we gewoon zeggen 31 december, dat je dan de stand doorgeeft. Is dat leuker? Wat vinden we daarvan? De slotstand van het jaar, zeg maar zo gezegd. Slotstand van het jaar, dat is leuk, ja. Maakt me niks Ja. uit. Dirks, Oké. Okay. ja. Ja, dan doen we dat. Dus voor iedereen die Is zich voor goed het seminar heeft makkelijker. opgegeven en de stand opgegeven voor 31 december. En degene die het dichtst bij is, die mag uiteindelijk, die krijgt zijn geld terug, die mag er gratis bij zijn. Oké, dus Ja, dan weet voor je dat één nogmaals. persoon, Dat klopt. linkje van de Forex Info / Forex Webinars. Daar staat een linkje op naar het contactformulier van Forex Info. Daar kun je gewoon opgeven. En dan de daar kun je dat de Ja, daar kun je dus op je opgeven voor dit seminar. Ja, volgens mij loopt de koers wel gewoon door, ook in de weken tussen 24 december en 31 december. Alleen is iedereen dan aan het skiën. Dus ik weet niet of er nog heel Ja, veel gebeurt inderdaad, maar 24-7. 24-7, klopt, hij loopt wel klopt. gewoon. Nee, 24/5, maar hij loopt wel gewoon nog door. Oké, nou, we gaan ons nu opmaken voor Jellen. Oké. Dat was even het reclameblokje. Ik heb over het eind heb ik nog iets leuks voor jullie. Ik heb nog even iets geregeld met een broker. Maar dat ga ik nu niet doen, want dat leidt veel te veel af. We moeten nu weer terug naar serious business. En ik zal ondertussen ook nog even nogmaals even dit. Dit is ons YouTube-kanaal. Daar komt ook deze chaotische webinar op. Ondertussen zijn we weer terug bij de euro-dollar. Klopt. Jullie kunnen mijn scherm nu zien, hè? Ja, ik kan het prima zien. Jullie ook, kan iedereen het weer Dat zien? is zeker mooi. Ik denk het wel.
Ja, ik denk het wel. Okay. Kijk, want ik Hey, heb nu Reiser. een. Zeg je? Ja, nee, ik zie dat Reiser de Ja, boer stuk. is ook. Die was volgens mij vorige keer ook bij. Ja. Ja, zegt ze nu wat of niet? Ja, net eventjes in de chat. Ah, oké. Okay. Nou, als Jelle wat. Oh, nu komt ze op het podium, zie ik. Ja, breaking news. Als jij iets interessants voorbij ziet komen. Dan geef ik het Ja, door. echt begint. Ja. Nou, het is wel Gaaf. interessant over de euro-dollar. Ja, hoe dat Ja, dat beweegt. vind ik Nou, het altijd gaat nu leuk. tegen. Je moet, dat je gewoon kijkt, dat doe ik met de ECB ook altijd. En dan bekijken hoe de koers beweegt, zeg maar. Kun je niet even kijken hoor. Ja, dat is eigenlijk zo is eigenlijk wel goed. Ja, dat is dan het leuk om te zien. Dan zegt ze iets en dan bam, dan verandert de koers weer ineens. Oké, daar komt ze. Kunnen jullie ook horen mijn geluid van dat ik aan het luisteren ben naar Jellen? Of horen jullie dat niet? Nou, gelukkig. Nee, ik hoor niks. Ik hoor niks. Nee. Nee. Dan kan ik ondertussen ook gewoon meeluisteren met de Granny Jellen. Ja, de euro-dollar die trekt wat aan, zie ik. Dus zal wel een dovish statement zijn. Want kun jij je ook vragen? Want ik heb ook gelezen, Jelle, Ja. dat is als hij een neutral stance hanteert, dat is dan. Volgens mij is dat depending of data. Dus met vragen van als er Ja. dus heel veel, ja, of er nog renteverhogingen komen, als ze dan zegt depending of data, Ja. dan laat ze hem van in het midden. En als Ja, ze dat. dan bijvoorbeeld Ja. Ja. graduate, dan graduate dat ze dus geleidelijk de rente gaat verhogen, dat is al. Ja, iedereen verwacht dat eigenlijk ook wel, dat ze dat gaat zeggen. Hè? Dat ze inderdaad zal zeggen dat het data-dependent zal zijn. Zij heeft op 2 december, of nee, sorry, op 11 december, heeft ze gezegd dat ze vanaf nu eigenlijk willen gaan kijken na de eerste verhoging, naar actual inflation data en niet naar expected inflation data. Dat duidt dus ook al op dat ze zich nu meer gaan opmaken voor. Ja, wat er daadwerkelijk gaat plaatsvinden. En wil ze namelijk zeiden van ja, dat trekt wel weer aan de inflatie. Ik luister ondertussen nog even naar Jelle met een half oor. Oké, hartstikke mooi. Ja, gradually. Ze heeft het nu al gezegd. Nou, je ziet. Ja. En ik weet het al, modest. Als hij het woordje modest bezigt, dan Modest. is dat Ja. En dovish. data dependent. Nou, we hebben het al inderdaad alweer gehoord. Dus. Ze blijft. Hebben jullie. Ik zal Hey, nog even. Wat monetary ik policy zal is nog still a even sturen. commotive. Wacht Ja? even, want ik zag dat. Eduard Ja, niks hoort. het gaat omhoog, dus hier, Ja, vlieg gewoon door gaan. door de haai heen. Oké dan. Nou, dit is eigenlijk wat we ook voorspelden van tevoren. Dat we in het begin elke stukje naar beneden zouden gaan en daarna omhoog. Closed, Je kunt het allemaal uitgestopt. terugluisteren straks op de webinar op het kanaal van YouTube. Dat we weer eens goed hebben voorspeld. Het is weer een Nou, mooie misschien wel leuk trade. om te kijken. Want, hey, wat was het hoogste punt van het euro? Hadden wij gezegd Ja, 1 ik vind het nog zo, erg. 1,11 hè? Dat was 1,11. 1,11, ja. 1,11, Kijk. ja. Majors. 1,11. Ja, die gaat als speer, die positie. Oké, kijk, mooi. Ik heb die ene positie zit er nog in, dus. Zitten er nog Oké, mensen mooi. opnieuw? Zijn er nog mensen ingestapt nog weer? Of nog steeds in posities? Ah, Rick, maar jij had al ook al verdiend, Rick. Hij is nog een keer voor de tweede ronde gekomen. En het is wel leuk. Nu zie je dus een uitbraak boven de highs van vandaag. En nu Ja. is de vraag: Ja, weet of die doorgaat. de euro-dollar of die doorgaat of niet? Ja. Maar je ziet dat er nu een beetje aarzeling is, een beetje terugtest van de uitbraak. Zo ja, dan kun je gewoon long blijven zitten, Jelle. Ja, ik Maar denk dat wat ik ik dan nu ondertussen. zou doen, als ik. Ik sluit Ja, als ik long zou mijn zitten. stop los op. Ja, we willen zeggen, als je long zit, kun je je stop loss omhoog schuiven.
Ja, dat doet het Zeg ook. maar Dat doet het ook. 1094 of iets dergelijks. Ja. Nou, je neemt echt de woorden uit mijn mond, want dat is precies wat ik ga doen. Tokkers Oké. zegt, ik sta short met winst op 109625. Oké. Je bent short gegaan op 1,1960. Is dat het idee? Even. 69. Hoe kan dat? Ja, Oh, dat. hij staat short. Ja, Ja. dat kan. Ja. Met 109625 in de euro-dollar. Ja, en JP Klopt. de Hond zit ook blijkbaar in waar en JP, waar zit jij, wanneer ben je ingestapt? Waar zit jij in? Altijd leuk natuurlijk om dat te zien van andere mensen. Hij is aan het intypen. En ik zie Anne zit nog in de Greenback Canadian. Moderate pace, daar is het Ja. gezegd, Jan. Will continue to expand at a moderate pace. En JP zit in de euro-dollar. Mother Ah, die Page. heeft toch een veel Ja, dat vertrouwd is beeld dus. laten zien. Oké. Ja, dus dat betekent Ja, eigenlijk dus nu. dat heel dovish is, hè? Ja. Dat er niet echt aan de rem wordt getrokken gelijk. Nee, dat is het ding. Ze blijven dus, ze gaan het gradueel verhogen, wat ik iedereen al wel verwacht. Nou ja, ik heb eens wat historische tabellen bekeken van de renteverhoging in het verleden, zeg maar, van de Fed. En je ziet echt toch best regelmatig dat als de rente verhoogd wordt, dat de reactie van de dollar omgekeerd is. Dus dat die dan juist naar beneden gaat. En ik zou dat normaal gesproken nu eigenlijk ook weer verwachten. Niet per se nu in de aankomende 30 minuten. Maar in de aankomende dagen. Dat we zullen zien dat de dollar aan kracht verliest. Dat zou mij niks verbazen. Maar goed, ja, ik heb ook geen glazen bol. En zo moet je ook niet mee omgaan. Dus dat je zegt van nou, ik ga een trade inleggen omdat ik. Er alle vertrouwen in hebt dat het een bepaalde kant op gaat, zo moet je niet werken. Je trainingplan moet je gewoon moet je aflopen. En met je stops en je take profits. Maar het zou mij niet verbazen in ieder geval. Oké, nou Kenny die zit short op 10971. Dat is mooi. Dan heb je nu een winst. Ja. Zou hem wel heel kort houden hoor, want dat ding kan zo in omhoog vliegen. Ja, wij hadden van het begin hadden we dus een niveau van 1,11 gelokaliseerd voor de euro-dollar, kan ik me herinneren. Jij en ik hadden wel naar Ja, gekeken. klopt. 1,11. Ja. Kan best zijn dat hij daar weer naartoe gaat. En even kijken, Tokkers die zegt op 1,098, bijna op de high, gewoon short. Knap. Short gegaan. Ja, volgens mij is Ja, Tokkers nou, toch dat ze heel het vaak ballen een hebben. Tokkers. Ja, jij bent toch een beetje een bear. Jij gaat toch heel vaak. Je gaat wel vaak. Jij gaat liever short dan bear in ieder geval. Ja, daar staat wel iets Oké, van nou bij dat van kan. Tokkers. Want ik zie er ook wel eens in de shoutbox van Forbes Info. Volgens mij is Tokkers gaat hij vaak short. Maar even kijken hoor. Marine zit niet in de markt. Ja, nou ja, er zijn verschillende mensen inderdaad die er wel in zitten. Ik zit even te kijken op de dagelijkse grafiek van de euro-dollar. Wat Ja, we. en Marinus zegt, ik heb geen positie. Dus maar geen positie is ook een positie, Marinus. Ervaar niet de slechtste. Dat weer zo'n Jan Robert wijsheid. Dat is wel een mooie. Ik vind het wel een mooie. Ja. Ja, heel, Ja, heel ik heb. goed. Heb jij je misschien leuk, kun jij je screen delen, Jelle? Ja, dat is goed. Ja, ik zit ondertussen altijd eventjes te kijken op de daily van de euro-dollar. En dan zie ik dus dat hij zit een beetje aan de bovenkant. Die 1,11 inderdaad, dat is zo'n beetje de bovenkant. Of hij moet daarna. Ja, daar komen we echt. Gaan we richting de. Ja, dan kom je toch al gauw in de 1,14 zone als je daar voorbij gaat. Ik zal mijn scherm even delen. Ja, als Even. 1,11 breekt. Ja, oké. Okay. Ik heb Ja, hem ook dat bedoel opgezet. ik. Ja, dat bedoel ik. Wat je ook altijd kunt doen, misschien ondertussen zal ik even wat aan elkaar praten. Dat is hoe ik meestal zelf ook in de markt zit of kijk. Ik pak altijd twee timeframes.
De handel timeframe, dat is bijvoorbeeld 1 minuut op de euro-dollar. En dan ga ik altijd kijken, bijvoorbeeld 5 of 10 minuten voor de big picture. Ja. Want dan heb je dus, wat Jelle net heeft gedaan, het grote beeld kijken, ja, waar liggen de belangrijkste levels? Nou, in dit geval is dus 1,11 en nou, nu ongeveer 1,088. En als je iets verder naar beneden gaat, 1,08 rond. Nou, dan weet je in ieder geval, dat zijn levels waar je op moet focussen. Nee, en als je dan gaat inzoomen, dus op 1 minuut grafiek bijvoorbeeld, als je daarop handelt. En dat je daar je triggers op plaatst. En dat je daarop gaat handelen. Ja, Christophe, klopt. Jelle gaat even het scherm overnemen. Ik ga het opzetten, Christophe. We zitten even in een wisselmomentje. Ja. Het ja. is... Ik zal hem even opnieuw doen, wacht even hoor. Goed, Christophe. Jij als riskmanager moet een beetje scherp zijn, inderdaad. Klopt. Om ons een beetje op scherp houden. Ja, maar als iemand zich ook geroepen voelt om iets te vragen of te, ja, door de microfoon te praten, dan hoort vanzelf, hè? Oké, okay, je vriend is ook in de house. Oké. Okay. Oké, daar gaan we. Kunnen jullie het scherm zien? Ja, jij zit natuurlijk aan de andere kant van de oceaan, Je Jelle. Kunt het zien, hè? Ja. Kijk. Oké. Okay. Nou, dat gaat toch best redelijk soepeltjes. Ja. Ik zit dus nog in die 1 euro dollar trade. Het lijkt me een heel miserabel bedrag in die 5 euro. Maar ja, het was wel maar een honderdste lot. Dus best aardig gegaan natuurlijk. Het gaat om voor het gevoel, hè? Het gaat om het idee. Ja, het gaat om het idee. Het is leuk om het te demonstreren. Ja, we hebben dus nu, kijk, ook al is het een hele volatiele markt, we hebben een paar hele basic dingen hebben we wel goed gedaan. We hebben stop goed geplaatst aan het begin onder de initiële low. Dat is overigens wel echt standaard bij nieuws event traden. Dat je dus kijkt waar die dan, hoe ver die is gekomen. En dat je dan in de tegenbeweging zegt, oké, dan zet ik mijn stop daaronder. Nou, dat hebben we goed gedaan. Ja, en volgens hebben we natuurlijk ook gewoon, goed, dat is maar nog hoe je het zegt, maar je kunt ook zeggen, we hebben een beetje marge gehad dat hij niet meer dat opnieuw heeft aangetikt. Ze hebben er eentje uitgestopt en de andere, of eentje is de winst genomen en de andere de stoploss opgeschoven. Die staat inmiddels op een niveau dat er sowieso ook daar winst op wordt gepakt. Maar eigenlijk wil ik nu gewoon blijven zitten tot 1,14. Dus als jullie een beetje tijd hebben, jongens, dan... Dan blijven we nog een paar dagen zitten in de webinar en dan bereiken we misschien nog de 1,14. Ja, precies. Oké. Ja. Even kijken, voordat want we wilden eigenlijk zo dadelijk nog een vragen-sessietje doen, toch? Een Q&A-sessie, als jullie dat leuk vinden. Ja, ik neem het vrij. Ja, een Q&A is een goed idee. Vinden jullie dat leuk, dat we nog even een Q&A doen? Het is doodstil op de chat. Oké, dat is loving Q&A. Ja, okay. Daar zijn we aan nadenken. Heb ik ook nog even een ander ding voor jullie. Moet ik even kijken. Dat is toch echt wel iets heel leuks. Een broker die wil natuurlijk ook graag een beetje aandacht. Maar die hebben echt wel een hele leuke actie. En daar heb ik nu het linkje wat jullie daarvan krijgen. Dit is van XM. Die hebben een... Ze hebben tegen mij gezegd dat dit maar geldt voor tot middernacht. Maar ik ga proberen dat te verlengen. Maar in ieder geval, dit is tot middernacht. Als je via die link een account aanmaakt, dan krijg je 100%, ik ga het misschien zelf nog doen, 100% welkomstbonus op je eerste storting. Dus je stort 500, tot maximaal 500. Dus als je $500 stort, krijg je $1000 in je account. Dus dat is best een mooie actie. Het is ook een maximum van $500. Dus daarboven is het geloof ik maar 20%. Ja, die stortingsbonus, want ik heb dat nog even gevraagd, maar dat daarboven die $500, die 100% zeg maar, is het 20%. Dus dat laat je daar niet door verwarren. Want als je dus $1000 stort, dan krijg je over de eerste $500 krijg je $500, dus dat is dan 1000. Maar over die laatste 500 krijg je maar 20%, dus krijg je $100 er nog bovenop. Maar ja, die eerste 500 is gewoon 100% bonus. Dus dat is echt wel een goede deal.
Ja, ik zal kijken of ik kan verlengen, maar daar wilden ze eigenlijk niet aan meteen. Dus hij geldt tot middernacht. Daarna geef ik geen garanties meer. Dus als je hem leuk vindt, dan zou ik mijn kans grijpen, want dat is eigenlijk die bonus. Nee, sessie toch, Jan Robert? Oh, Jan Robert is weg. Hey, zie ik nu pas. Ik zal eventjes kijken of ik hem weer kan vinden. Hey, oh. Jan Robert, ja. Een presenter. Oké. Komt hij daar Jelle? aan? Ja, ah, daar ben je weer. Ja, sorry, ik had helemaal niet door dat je weg was. Ik was allemaal aan het babbelen en zo, Nou, maar die was eigenlijk. ja, ik zie die P&L. Zet even USD, sorry, Aussie USD erop. Want ik zie dat ding omhoog vliegen. En dat betekent Nee, dus dat dat mag ook ons niet. P&L naar 400, ja, 413 Oh. winst nu. Hey, lekker. It's a good day. It's a good day for us. Ja. Ah, that's nice. Ja, dat is echt goed. Maar Oké. dat is ook even een aandachtspuntje. Als je een winstgevende positie hebt, zet je positie gewoon op break-even. Je restpositie dus. En ga lekker achterover leunen. En desnoods zet je de take-profit iets omhoog. Dan Dat stop zijn los, dus deze. de stop-profit iets omhoog. Dat is deze, Ja. Jan. Voor Jan. Ja, dit is Jan van Liemt vraagt, welk platform is dat? Dat Ja, is dat is van dit. Markets Markets. via Daar is Jan WebTrader. Dit is van Liemt in. WebTrader, Ja. ja. Ja, Klopt. dat werkt heel soepeltjes wel. Hey, je had toch een idee ook voor Ja. wie de. Voor de Q&A, omdat. Omdat dat doen we toch gewoon via. Ja? Wat zeg je? Gaan we de Q&A gaan we die doen via microfoon of gaan we gewoon via de chat mensen vragen laten stellen? Nou, als iemand een microfoontje wilt, dan kan hij dat aangeven. Kunnen Ja, dat proberen. durft dus net ook niet. Durft dus niet. Durf niet. Oké, dat maakt niet uit. Het mag ook via de chat, jongens. Als jullie een vraag hebben, dan stel je vragen via de chat en dan behandelen we het gewoon zo. En als je je geroepen voelt om zeg maar, ik wil eigenlijk dat toelichten door de microfoon. Dan mag je de eerste zijn die de microfoon mag. Nee, maar Marinus, we kunnen jou de microfoon geven. Dat is een hele mooie techniek van deze webinar software. Die willen we heel graag uitproberen. Vandaar dat we er zo op Nou, hameren. nee, ik zie Nee? Patrick van der Horst, die zegt hoe zo de Aussie en Kiwi zulke reacties. Nou, als ik het goed interpreteer, Jelle, correct me if I'm wrong. En Jelle die heeft een soort ja, dovish toon aangeslagen. Oftewel, renteverhogingen, rate hikes zijn niet echt in zicht. Dat betekent eigenlijk dat de andere munten weer sterker worden. Ja, En de dollar dat zwakker. klopt. Ja, dat klopt. En daar komt bij dat de Aussie en ook de andere grondstofvaluta en emerging market valuta's hebben de afgelopen weken aardig op de lazer gekregen. Vanwege de dollar. Ja, of niet alleen vanwege de dollar, maar ook vanwege dat de olie was heel laag en de grondstofprijzen onder druk. Maar omdat de dollar zeg maar, zich opmaakt voor de renteverhoging, kregen ze vooral tegenover de dollar het ook erg moeilijk. En dat betekent dat bij de relief rally, zoals dat dan nu heet, krijgen ze dan ook, pak je dan ook de meeste, ja, daar pak je ook vaak de mooiste ritten. Nou, is het dus interessant, daar heb ik. Ik pak jouw vraag zo op, Marines, maar ik maak even dit af. Wat interessant is dat bij de Aussie dollar, als je nu kijkt, zie je dus dat die eigenlijk wel aan de bovenkant zit van. Dit is een 4-uur chart. Aan de bovenkant zit van een weerstand die onlangs nog heeft gehouden. Die ja, rond 0,7280. Dus is de vraag die daar voorbij Klopt. kan duwen. Ja, dat weet ik natuurlijk ook niet. Maar ik maak jullie maar even op attent dat die daar zich rond bevindt. Nou, Marius die vroeg net van ja, hoe kunnen we nu stijgen? Iedereen verwacht toch een daling? Bedoel je, moet Daarom even stijgen we. toelichten nog eens. Bedoelt hij dan bedoel je de Aussie dollar of de dollar, Ja, of dus de een short Amerikaanse dollar? squeeze. Ja, kijk, Marine zegt ja, iedereen verwachtte toch een daling. Ja, inderdaad, als iedereen ingespeeld heeft op een daling en het komt niet uit,
dan worden de posities gewoon reversed. En dan kan je short squeezes. En dat is ook wat het geval is. De dollar, iedereen verwachtte dat de dollar verder aantrekken. Iedereen verwachtte dat bijvoorbeeld de euro-dollar onder pariteit zou gaan. En dat gebeurt dus niet. Marine zegt euro-USD, inderdaad. En omdat dus de rente niet wordt verhoogd, hè, oftewel niet snel wordt verhoogd in Amerika, zie je dus. Ik hoop dat het een beetje duidelijk is geweest, Marines. Oké? Ja, ik snap het. Oké, Oké, top. ja. Ja, want het is ook een goede uitleg van jou. Het is, ja, hoe meer mensen verwachten dat iets gebeurt, dus hoe meer dat is ingeprijsd, hoe groter de kans dat je een reversal krijgt als reactie. Wat Patrick zegt, precies, dat klopt precies. Het is net als bij de toespraak van Draghi. Toen ook, want die heeft notabene, had hij ook de depositorente dus nog verder verlaagd. En toch ging de euro de andere kant op, omdat de markt gewoon dat niet voldoende vond. Even kijken, ik zat, want ik zag eerder terug ook nog een stukje Oswald pariteiten. Oging zegt, waarom Ja, zet je de op grafiek niet online? een Op blijn grafiek. En lange ook, grafiek. nou, ik ben eigenlijk een voorstander van candlesticks, Oswald. Maar goed, dat is een persoonlijke keuze. Waarom Nee. candlesticks? Omdat je daar de bulls en de bears heel goed kunt zien in één keer. Nu zijn de bulls in charge. Hè. Je hebt al 1, 2, 3 naar 2 groene bars. Met een super bullish engulfing patroon. Dat wil zeggen, de laatste koers van nu ligt ver onder de bars van de afgelopen tijd. En de high ook boven de high van de afgelopen tijd. Met een groene candle. Dus dat betekent dat de stieren, de kopers zijn aan de macht. Ja. Ja, ik snap wel wat. Ik denk Dat dat klopt. Oswald ook bedoelt dat het dat je bij een als je een line chart gebruikt met een RSI, dan is het makkelijker om te spotten als het divergentie is. Bedoel je dat, Oswald? Want dat Dat is wel zou zo. Hè? kunnen, Het, ja. nou, je hebt minder noise, zou je kunnen zeggen. Hè? Het kijkt veel makkelijker. Dus dat klopt. Even kijken, de klok. Even kijken hoor. Klok, is dat een soort rate of change of zo? Ja. Want dat ken ik Dat niet hoor, eerlijk gezegd. gebruik ik Nee. dan weer niet. Nee, wat bedoel je? COOC. Hij gaat het nu zeggen. Ja, als wat Hoe is dat. druk aan het typen. Oh, plus. Plus-icoon. Je moet even op plus-icoontje drukken. Volgens mij voor de indicatoren. Plusje. Dat doe ik Rechts. verkeerd. Ja, aan de rechterkant. Ja, je had die andere moeten Deze, hebben daarnaast. ja. Die Relative volgens mij. Strength Index, die staat aan. Wat wil die Ja, ik dan? zie Wat wil je geen. dan zijn? Dus andere met een golf. Plus met een golf. De Ja, die klopt. Maar nu de vraag is welke indicator wil je graag zien? MACD? Oh, bijna onderaan de krok. Oké, wacht even. De krok. Het begint met een Is C. dat Ik zou zeggen juist een bovenaan. Ja, kijk. crocodile? Of is dat een crocodile of zo? Wat is dat? Ik kan het niet zien. Onderaan de alligator. Ik zie hem niet staan. De Oh zigzag. ja, de alligator zigzag. Even kijken hoor. Nou, die moeten we even schilderen blijven. Williams Maar zo. alligator. Oh, de Williams alligator. Oké, wacht even. Oh, En de de Williams. alligator, Zo zie je maar, want snoept die al die marges af? die gebruik ik zelf Ja. dus niet. En dan is het soms Ah, lastig. oké. Kijk, leren we ook wat, Jelle. Ja, Hey, oké. Oswald, als je het leuk vindt, stuur eventjes een berichtje anders naar info@volksinfo.nl met een beetje uitleg daarover. Dan kunnen we die misschien ook een keer behandelen. Of misschien kun je daar Ja, zelf een keertje misschien nu, voor als kiezen. hij een microfoontje heeft, kan hij misschien nu een microfoon ter hand nemen als hij dat leuk vindt. Maar het is wel interessant. Ik ken deze verder niet. Ik gebruik hem eigenlijk helemaal niet. Dus ik wil graag Oké. wel wat nieuws leren. Oh, hij wil wel een mic. Oké, wacht even. Hij kan even Okay. bijdoen. Nou, ik hoop dat het gaat hoor. Oké, dan moet ik even zoeken, Oswald. Oké, daar gaat hij. Oh, nee, dat is Ja. Anne. Oswald. Oswald, ja, heb ik. Oké, jongens, het is probeer zo, hè. Dus als het niet goed gaat, dan gaat het niet goed. Oké, ik heb je nu.
Ja, en dan moet jij nog zelf zeggen dat je dat dan ook wel wil. Oh ja, oké. Okay. Hij we Nou, ik ben wachten op zijn benieuwd. respons, zeg maar, dat hij dan zegt: ja, ik wil de microfoon. Dus zet ik het scherm was weer open. Ja, dat hebben we eigenlijk nog geen één keer. We hebben het één Nou, keer getest, hebben we dat. misschien dat Oswald er zo in komt. Ja, ik weet het niet. Oh, wacht, dus Klopt. ik zou nog heel eventjes Oswald is weg. Nee, misschien moet ik hem ook zelfs presenter maken. Ja, Dat voor kan mij ook. is hij nu. Oh, Ja, ik doe maak hem ook maar. Probeer presenter. mij als presenter. Ja, denk wel dat het als presenter moet. Ja, dat is allemaal voor de eerste keer een Oh, beetje dit zal testen, hè, niet met allemaal die weglopen, jongens. microfoons. Het is de eerste keer dat we dat doen, hè? Ja, maar hij moet ook zeggen, want hij moet zelf nog wel aangeven op de microfoon, hij moet iets toestemming geven of zo. Dat was toen Klopt, je moet in even Cortex ook een accepteren. probleem. Ja. Ik heb ondertussen het scherm even open. Ja, nee, het een of andere lukt het toch niet helemaal. Zij wachten dus zeg maar nu op Oswald's, op zijn respons. Ja, Christophe zegt, heeft hij nog trades lopen? Ja, we hebben nog steeds de Aussie dollar Euro dollar. USD. Dat loopt Ja, als een die ook trein. nog. Ja. En jij zit heel mega long in die euro dollar. Het gaat niet lukken, En Oswald. Ik ga misschien dat nog iemand een keer oefenen. anders? Nee, hè? Ik zal hem even En terugbellen. Het gaat niet lukken. ik weet niet of, even kijken hoor. Misschien dat iemand anders het leuk vindt om een microfoon ter hand te nemen. Ja, Gewoon even te ik zou testen het dat de leuk vinden om te microfoon het doet. proberen, En maar volgens het gaat mij. als inderdaad om te testen. Ja, Henk Lambo het leuk vindt. Als hij nog wakker is. Even En dan kunnen kijken. we even kijken, hè? Oh ja. Het is spannend. Ik vind het, Die Marius vindt het spannend, presenter. maar ik vind het zelf ook spannend. Want het is echt zo van, ja, gaat het lukken? Gaat het niet lukken? Het is toch een beetje. De mic stond bij jou niet Ja, mute. als wat zegt, Mike stond bij hem op mute. Ja, dat kan. Ja, misschien is het wel dat het, omdat het zo druk is, dat het dan moeilijk is. Ik weet het eigenlijk niet. Ik wil het best nog een keer proberen, hoor. Nee. Daar niet van. Nee, je moet namelijk als gebruiker moet je inderdaad op oké drukken en moet je de mic unmuten. Dat is waar. Ja, dus dat moet hij, dat moet, maar dat kan alleen hij doen vanuit zijn kant. Dat kan ik niet zelf doen. Hij moet toestemming Oké, nou geven. Andy zegt, ik ben al een tijdje uit USD Canadian en zit nu Euro USD long. En Oké. USD, ja, US Tech long, dat is de Desdek waarschijnlijk. Ja, oké. Okay. En wat Nou, nu even moet het kijken. goed gaan, volgens mij. Ja. Maar ik kan Oswald ook gewoon uit, ja, dat heb je nu uitgenodigd, hè? Ja. Nee, ik heb hem uitgenomen, maar ja, het zal nog niet helemaal lukken. Hij heeft de mic nu unmuted. Ah, het blijft spannend. Jongens, het is ook een beetje, zo hoort een beetje bij. En over een half jaar gaat het allemaal hartstikke goed. Ondertussen loopt die euro-dollar positie lekker door. Ik pak Kijk, dan heel wat zie ik even mooi. de candlestick erbij. Als dat nog lukt. Oh, ja. Ja, Oswald, de techniek is ook altijd een beetje, ja, een beetje lastig hoor. Moet ik wel zeggen, daar had ik ook Daar kan last je van altijd met het mee. scherm delen. Maar ik vond het al heel leuk. Ik wil Nee, eigenlijk want toch even applausje. dat. Applaus voor Oswald. Want hij heeft het in ieder geval. Oké. Hij poot zich aan. Maar dit gaan we nog. We gaan het nog een Nou ja, keer uitzoeken, hartstikke die goed. Williams Alligator. Want ik vind het zelf wel erg interessant, eerlijk gezegd. Ja, en misschien wel leuk om te weten, wij hebben ook, of ik gebruik zelf heel veel de Ichimoku Cloud. Ik Oh zal ja. niet diep op ingaan, anders zitten we hier vanavond nog of morgen vroeg. Kunnen we misschien Maar beter dat jou is scherm ook een pakken? hele mooie, ja, dat is een hele mooie indicator, waarbij we dus het heden heeft, het verleden en de toekomst. En dat is ook een Japanse analysestijl. Is echt super gaaf om die te gebruiken. Want een blinde, nou nee, een beetje denigreren, een kind van 4, die kan zien of een koers boven of onder een cloud of onder een wolk zit. Ja, en dat betekent dus als je dus boven een cloud zit, boven een wolk, dan moet je eigenlijk vanuit de longzijde opereren. Dat is het beste. En als je in een
ja, neergaande markt zit, dus onder de cloud handelt, en dan kun je vanuit de short handelen. Ja. En Reiza zegt, Reiza de Boer zegt, als je beginner bent, welke indicator kun je dan het beste gebruiken? Nou, dan kan ik heel simpel antwoorden. Als je net beginner bent, zorg dat je eerst vanuit de basis de grafiek pakt. Ja. Of het nou een lijngrafiek is, of een candlestick, of een high-low bar. Zorg in ieder geval dat je de price action, market action, vanuit de grafiek leert goed onder de knie krijgt. Ja, leert begrijpen. En als je dan zegt, nou, ik wil een beetje bevestiging, dan kun je altijd nog indicatoren toevoegen. En de meest voor de hand liggende is dan bijvoorbeeld de RSI, Relative Strength Indicator, aan toe te voegen. Ja, Marien is inderdaad, maar hou het heel erg simpel. Ja. Ja, want ik zou je zeggen, in het begin deed ik zelf eigenlijk ook niet meer dan prijsactie en support en resistance. Het is gewoon de weerstand en steunlijnen. En dat werkt nog verdacht goed, werkt dat. Want het is niet voor niks dat er zijn ook heel veel mensen die alleen maar op prijsactie traden. Die kijken alleen maar naar prijsactie. Ja. Klopt. En Marine zegt ook de EMA, dat is de moving average, exponentieel. Die kun je ook toevoegen. En wat ik ook nog wil zeggen, Raisa, dat is op 2 januari, op zaterdagmiddag, zal ik ook de charts ter hand nemen. Jelle is volgens mij iets minder van de charts, maar ik wel. 2 januari in die trading sessie zullen we daar ook aandacht aan schenken aan de hand van een stappenplan. Ik heb een eigen filosofie, eigen strategie. En Jelle heeft zijn eigen strategie en we gaan dan ook met de deelnemers kijken hoe kom je tot een goed handelsplan. Dus dat je weet wanneer dat je wat gaat doen. En het idee was, Jelle, volgens mij, hè, dat we ook gewoon samen, of in ieder geval dat de groep of individueel, dat je ook gericht met een goede strategie aan de start of van start gaat. Precies, ja. En dat is misschien een ding aan toe te voegen. Het wordt een hele interessante sessie, denk ik, 2 januari. De live, het seminar, zeg maar. Omdat we natuurlijk toch makkelijker dan met elkaar kunnen overleggen. Ja, dat is in de Bunnik, hè? Bunnik, ja. Ja, dat is in Bunnik, vlakbij Utrecht is dat. Vragen? Anders dan, want we zijn al richting de 3 uur. Okay. Dus breien we er zo een eindje aan. Zijn er nog 9 uur. Het is al 9 uur, joh. Ja, ja, het is bij jullie is het al 9 uur. Ik wil sowieso nog even vragen. Vinden jullie, want dit was natuurlijk een beetje chaotisch, maar vinden jullie het toch nog wel interessant? Hebben jullie het nog wat aan gehad? Was het, hebben jullie nog tips voor de volgende keer? Ook altijd wel leuk om eventjes te horen. Wat, ja, Oswald zegt, mocht ook wel 4 uur zijn. Ja. Ja, kijk, het is natuurlijk, voor ons is dit ook een bijzondere sessie, hoor, om te kijken hoe we in kunnen springen op Jelle en het vette rentebesluit. Want nogmaals, de laatste keer dat de renteverhoging was door de Fed was 9 jaar geleden. Dus ja, dat was super lang geleden. Ja, als ik mooi. We wilden eigenlijk inderdaad een beetje afwisselen tussen live trading en webinar voor beginners. Onze gedachte daarbij was, ik ga nog eventjes van jullie horen wel, om bij zo'n beginnerwebinar bijvoorbeeld een keer verschillende indicatoren te behandelen en op die manier uitleg te geven over hoe je dus kunt handelen. Vinden jullie dat leuk of is dat, is daar minder behoefte aan? En dat we bijvoorbeeld zeggen, nou, we gaan de RSI behandelen of we gaan de Ichimoku Cloud behandelen. Behandel alles maar. Ja, Tom. Leuk. Ja. Nee, want dan heb je dus. Ja, want dan eigenlijk. Ja? Weet je nog? Live trading webinars te organiseren. Dat betekent als de Fed komt, of bijvoorbeeld non-farm payrolls om 2:30. Of als de ECB, als die hooligan uit Italië aan het woord komt, hè, die Draghi, dat hij dan een rente gaat voeren. Zo. Maar dan is het ook zo dat we heel vaak. Hallo, ja, hoor, ben je er nog? Kunnen we dan gewoon door naar de AVO? Oké. Okay. Ja? Ja, ik hoor jou eventjes slecht, dus. Oké. Nou ja, ja, precies. Weg. Het was denk ik een erg interessante webinar. Ik zet pas een muziekje aan, wat vind je ervan, Robert? En dan dat we niet al meteen weggaan, want dat is ongezellig.
Dan doen we even het muziekje vast aan. Vind je daarvan? Ja, klopt. Nee, is goed, Jelle. En nog één ding. Was het een geslaagde sessie? Vonden jullie het leuk? Ja, gezellig. Toch vonden we het leuk, volgens mij. Ik zal nog één keer, want ik zag net al in de langskamer, ik zal nog één keer die link van XM dingetjes. Voor degene die het interessant vindt, daar kun je dus. Ja, 100% geldig, tot $500. Tot middernacht geldig. Bij jullie tijd. Ja, Jelle, en even die link. En even die link voor inschrijven. Oh ja, Jelle. Ja? Even de link voor de seminar van 2 januari. Er zijn nog 5 plaatsen beschikbaar. En de eerste die zich aanmeldt, Jelle, die mag een persoonlijke coaching met ons doen, hè? Ja, dat waren we nog vergeten, jongens. Voordat jullie weggaan. Wacht, hou. Stop. We hebben nog helemaal vergeten. De eerste twee... Stop de meeting. De eerste twee die zich aanmelden op het seminar, die gaan wij persoonlijk coachen. Dat zijn nog 20 minuten, toch? Dat was dat idee, joh. Wacht even, dat is... Dat klopt. Daarvoor moet je dus hier zijn. Klopt. Okay. Ja, stop even. Ja, dus dan moet je op die pagina kun je een linkje vinden naar ons contactformulier en kun je daarvoor aanmelden voor het seminar. En de eerste twee krijgen dus gratis coaching van Jan Robert en Jelle. Kunnen we het doen. Ja, hartstikke mooi. Oké. Ja, en hartstikke mooi. Eigenlijk Jelle vind ik ook wel degene die zich als eerste hebben aangemeld vorige keer. Ja? Precies, ik ben ook. Ja, oké. Dan krijg je private session, Rick. Ja, dus, oké, nee, ook degene die zich heeft aangemeld vorige keer. Als dit eerste kan. Bij private. Ja, oké, ik snap het. Degene die zich als eerste vorige keer heeft aangemeld, de eerste twee, die krijgen ook een gratis coachje van ons. 20 minuten. Klopt, dat is wel natuurlijk. Nee, hartstikke goed. Tot de volgende keer en wellicht tot 2 januari. Een hele fijne kerst natuurlijk en een goed uiteinde. En met heel veel financiële gezondheid. Ja, oké. Prettige avond. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer, jongens. En we laten jullie weten wanneer de volgende webinar is. Dat kun je in ieder geval ook zien op die pagina volksinfo.nl/forks-webinars. Tot de volgende keer. Doei. Oké, tot later. Hoi.